Een soort groep 8 uit de regio wie een waasje te vinden op de open dag van het Lauwerscollege te Boetenpost. Bij een inkijk in de squallen en activiteiten wie in de band enthousiast. Doe eens hier even ontstruinen op de open dag van het Lauwerscollege Boetenpost. Wat vind je er nou daarvan? Ja, leuk. Prutte ding hebben we al die. Nou, dat het best groot is en zo en de sfeer wel. Wist ik van plan om van in het Lauwerscollege Boetenpost te gaan of was ik naar Oorschwallen begin? Ik denk het wel, maar misschien ik nog het singelen niet vinden. Oh ja, echt leuk. Want waar komen wij? Harkma. Harkema. Oh ja, dan is dat ook wel een logische keuze. Ja, ik vind het wel mooie squallen. En doe? Ja, echt mooi en lekker groot dus. Ja, prachtig. Wat zie je hier op het Lauwerscollege? Wat spreekt je aan? Wat spreekt je misschien minder aan? De docenten. En hier zit ook een achternicht van mij op school. Ik vind het ook wel een leuke, grote school. Ja, ik vind het wel leuk. Het is een prutte band van mijn klasse die waarschijnlijk ik ken, dus dan ken ik hier al een paar band. In januari. Wat is vertaald? Ja, hij zei het in feite, het thema van deze squal is feest. En toen zijn wij van de vakgroep Duits, nou dan maakt weer een oktoberfeest van in januari. Ja, wees, nou wat leuk. Doe hebben ze mij maar over wat is precies? Ik zie meer techniek en ik help Ben om een lied popken te maken. En toen zit ik op het Lauwerscollege. Wat zouden ze toen nou bij een onrieden die je komen zien, die denken, nou, ik zou misschien wel het Lauwerscollege willen? Ja, ik zoek vooral even door de hele school heen zien en vooral om Ben van de eerste en tweede klas een beetje tevreden hoe het hier is en dat ze het leuk vinden. Wat maakt het Lauwerscollege nou een goede squallen? Nou, we hadden echt de leukste docenten en we hadden de leukste vakken en ja. Teamleider Piet Geerts is enthousiast. Hij hoopt het zo op een soort ommeldingen. Hij had een fantastische dag gewoon. Dat we hier een groot uitpakt. We gaan het thema feest, want het komt ook om het Lauwerscollege dit hier 50 jaar bestaat. En dat we vier door de vakgroep, die hadden geweldig hun best, die in de organisatie hadden top dingen. En er zijn een soort leerlingen en alles weg. Dus een groot succes. Dus je verwacht je een bult en ommeldingen. Dat ging wel vanuit, ja. Wat zou de knoop trauma te hakken voor de band in groep 8 die je krijgt jongen had van wie je naar het Lauwerscollege Boetenpost? Nou, allereerst hebben we een prachtig mooie squallen. Bij 3 niveaus om ben worden. En binnen die niveaus is een grote keuzevrijheid, keuzemogelijkheden binnen. Wij ben ik bezig met een vak binnen de MAVO. Dat zijn praktijkgerichte programma's. We staan in hier van de lokaal, van TNT. Nou, ik weet dat niet goed zien kan natuurlijk, maar er ben al een nieuwe ontwikkeling die we hebben met de band mee bezig willen en gaan. En dat de leerling betekenisvol leren door opdrachten te doen vanuit het bedrijfsleven. Ja, nou, super, hartstikke bedankt. Dus al met al, ik zou ze aanmelden en we hopen je hem volgend jaar uit te zien.